Welkom bij First Class. Vandaag zal ik jullie aanleren hoe je romesco-tomaat maakt. De ingrediënten. Wat hebben we nodig? Tomaat, look, amandelschilfers, zonnebloempitten, hazelnoot, suiker, paprikapoeder en room. We nemen tomaatjes. We leggen de tomaatjes mooi op de grillpan. Nu nemen we een bol look. Mooi breed, grove stukken. Doen we er wat maïsolie over. Gaan we de tomaatjes kruiden met zout, peper, suiker en paprikapoeder. Die gaan we nu in de oven steken. We hebben de oven al voorverwarmd op 200 graden. De tomaatjes die gaan voor 2 uur in de oven. Tot ze goudbruin en mooi uitgepakt zijn. Het volgende dat we nu gaan doen is eigenlijk de nootjes mooi roosteren. We nemen de amandelschilfers. Voilà, de nootjes zijn mooi aangeroosterd, mooi goudbruin. Dan gaan we nu eventjes op papiertje laten uitleggen. Die hebben eigenlijk een 2 uur in de oven gezien op 180 graden. Je ziet, die zijn mooi gebakken, mooi lichtjes verschrompeld, goudbruin. Nu gaan we die tomaatjes gaan pellen. Dus we gaan eigenlijk de schil gaan verwijderen. De schil die gaan we niet gebruiken, alleen maar het vruchtvlees. Nu gaan we de look dus ook gaan uitpersen. Dus eigenlijk ook gaan uitduwen. Dus eigenlijk die gebakken confite look doen we er ook in. En nu gaan we alles mooi mixen. De romesco gaan passeren door een fijne zeef, zodat hij mooi glad is. Voilà, alles is mooi uitgeduwd. Het is eigenlijk mooi gepasseerd. Romesco tomaat is een basispuree dat ik heel veel gebruik in mijn keuken. Wat we ermee gaan doen, dat ziet u in een volgende uitzending van First Class. Smakelijk, tot de volgende keer.